Het is voor kiepster Loes Geurts van Hichtem een mooie opstekker. Ze is bij de Oranje Vrouwen op de KNVB-campus in Zeist in tarriering op het EK. In 2015 wie ze haast niet uit de roulage met een hassenscoring. Een dregetier dat ze nu nog de gevolgen van verneemt. Ik merk alleen wel dat ik soms wat sneller hoofdpijn heb of wat gevoeliger ben voor een aantal dingen, harde muziek of soms, maar lang niet altijd. Na die blessure onder Holle rekken Geurts haar basisplak bij Oranje kwijt. Ze spelen haast 120 interlands, maar zit op het wichtigste toernooi misschien op een bank. Het is natuurlijk wel met de blessure een beetje begonnen. Daardoor ben ik er zo lang uit geweest. En daarna heb ik bij de club in Zweden had ik niet meer direct de eerste positie. Toen heb ik het geprobeerd in Frankrijk, waar het ook moeilijk was om de eerste positie te krijgen. Dus ik ben eigenlijk na mijn blessure niet meer echt op het niveau geweest waar ik was. Mogelijk voordeel is dat haar concurrent op het stuit blessure is en dus een pad van de EK-tarriering mist. Hokkerkar de boenscoach ik maak het. Geurts had een heel soort nog in het eindtoernooi. Is er al een beetje EK-koord? Koorts nog niet echt, maar je bent natuurlijk al elke dag mee bezig en het is al heel lang zo. Vanaf dat we weten dat we het EK krijgen, heb je het altijd in je achterhoofd. Je hebt altijd het gevoel van oké, 2017 de zomer, dan moeten we er klaar voor zijn. En nu komt het steeds dichterbij, het is nog wel een maand, maar evengoed, je bent er voortdurend mee bezig. Ex-Sherida Spitsen van Snits en Siska Volkersma van Sleert joggen we deze zomer weer om in het oranje shirt. En vanzelfs assistent boenscoach Foppe de Haan.